Goedenavond, het is maandag 29 mei en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Niels, wat heb jij nou voor kleren aan vandaag? Zeg maar boerengoed. Boerenhoed. Het is al bijna een traditie geworden. Tweede Pinksterdag is klederdrachtendag bij het Polderhuis in Westkapelle. Zo'n 30 Zeeuwen uit de hele provincie stelden vandaag hun klederdracht tentoon. Maar hoe kleed je je nou aan en waar moet je precies op letten? Staat de muts netjes, alles is goed van maat, staan de krullen goed, staan ze genoeg naar voren. Allerlei facetten wat het net, het slagen moet doen eigenlijk. En mocht er toch even iets verkeerd zitten, dan heeft Piet een oplossing. Nou, kijk, ik heb hier in mijn binnenzak, ik noem het maar eventjes een hulpkit, een soort EHBO-koffer. En er zitten hier allerlei spelden in, tangetjes om krullen recht te zetten, een lintje enzovoort en een tubetje of een prit. En ik wist dat niet, maar ik kon een oud-tang dat niet was in dracht. En dat de muts niet precies stond dit erin, dan zei ze, dan doe ik even een beetje prit aan de randjes, even een duwtje ertegen. En die bleef heel de dag goed staan. En nou ja, wat of ziek kon, dat kunnen ons ook. Het leukste is gewoon dat als je zoveel moeite doet en dat er dan ook heel veel mensen zijn die het interessant vinden en die het leuk vinden om te bekijken. Dus het is zeker niet voor niks gedaan. Kijk, in één keer. Frans NL ga ik zeker missen. Wat ga je het meeste missen aan Frans NL? Iedereen. Hun twee en de hond vooral ook. Frans Kouwenberg en Nel Schapendonk runnen het Thomashuis in Middelburg. Nou, het Thomashuis is een kleinschalige woonvoorziening. Heel klein, 9 bewoners, met ons erbij 11. En met elkaar leven en wonen we hier samen. En zo wonen ze dus al jaren in hun witte villa, maar het stel gaat met pensioen. We hebben het daar natuurlijk wel over met elkaar. En ze zien ook wel dat wij ook een dagje ouder worden. Dus dat besef is er echt wel. Het paar is daarom nu op zoek naar opvolgers. Waar moeten die mensen aan voldoen? Voor de goede club zijn. Wat is de goede club? Ajax. Feyenoord. Ook met iemand met een hond of een ander huisdier. Maar je moet wel het hart op de goede plek hebben en ook een beetje wat je al zei. Je moet wel... enige ervaring in zo'n land tuurlijk, is wel een dat is vereiste. belangrijk. Toch wel in ieder geval 1 van de 2 partners. Ja. En daarnaast, wat jij zegt, het hart op de goede plek hebben en gewoon je gezond verstand gebruiken. Dan kom je heel ver hoor. Ja. Dan kom je heel ver. Frans en Nel gaan niet weg voordat er een nieuw stel is gevonden om het Thomashuis als zorgondernemer te runnen. Klaar. Ja, we zijn vertrokken. Een druk bezette editie van de Pinksterwedstrijden in Hulst. Bijna 200 deelnemers gingen met elkaar de strijd aan op verschillende onderdelen. Het is nou een mooie wedstrijd. Heel veel deelnemers, dus het weer is mooi. Kan niet beter. In het verleden stonden er in Hulst landelijke toppers aan de start. Zo deed Olympiër Gregory Sedok wel eens mee aan de Pinksterwedstrijden. Maar die tijden zijn voorbij. Vroeger was het met topatleten en dan was het allemaal heel strikt en goede tijden. Maar organisatorisch kregen we dat niet meer rond. Dus dan hebben we dat laten vallen en nu doen we het gewoon regionaal. En we zijn weer groter dan vorig jaar. Vanmorgen was het de beurt aan de jongste atleten uit de provincie en die waren al vrij fanatiek. Ik hou van wedstrijden en ik hou van sportieve dingen doen. Omdat ik van atletiek hou en ik heb al veel geoefend, dus is het ook wel leuker. Ik ben goed in werpen, kogelstoten en al dat soort dingen. Lopen is leuk en verspringen, dan kan ik lopen en dan kan ik in het zand springen. En welke onderdelen vind je nog een beetje moeilijk? Niks eigenlijk. Nee, jij kan alles? Ja. En of dat zo is, zullen we weten over een jaar of 15. Eeuwenlang stond het boven de ingang van Café Tempaan aan de Markt in Middelburg, het Rode Torentje. Het is gerestaureerd, zodat het weer teruggeplaatst kan worden. De Rode Toren is de naam van een gebouw in Middelburg, waar nu de Tempaan in zit op de markt. En dat is het symbool geworden voor de naam van dat pand. Daar hebben natuurlijk meerdere dingen in gezeten. En in al die jaren is die lekker buiten geweest.
In de jaren 90, begin jaren 90, heeft er nog iemand aan gewerkt om te zorgen dat hij heel bleef. En nu was hij kwijt. En toen hij teruggevonden werd aan mij gevraagd, zou je hem kunnen restaureren? En dat was volgens Van der Beek ook hard nodig. Ik ben blij dat de eigenaar hem eraf gehaald heeft, hoor. Maar had hij daar nog een jaar op gestaan, dan denk ik dat degene die eronder een biertje aan het drinken zou zijn geweest, verschrikkelijke hoofdpijn had gehad. Alleen niet van de alcohol, maar van dat ding. Want hij is groot, hij is zwaar. Dus dat was heel wijs dat hij hem binnengezet heeft. Want toen bleef hij in ieder geval nog in de staat waarin hij was. Hij ziet het als een eer om het Rode Torentje te restaureren, maar hij vindt het ook belangrijk. Ik vind het voor mezelf gewoon leuk dat dingen in stand blijven. En dat dus mijn kinderen, kleinkinderen en zo verder daar nog een beetje van kunnen genieten en weten hoe die stad eruit gezien heeft. En verandering heb je altijd, maar sommige dingen mogen best een beetje hetzelfde blijven. Mooi nieuws voor voetballer Jan-Paul van Hekken uit Arnhemuiden. De verdediger van het Engelse Brighton en Hove Albion is uitgenodigd voor een trainingsstage bij het Nederlands elftal van bondscoach Ronald Koeman. De 22-jarige Van Hekken, die 5 jaar geleden nog het shirt van de amateurs van Goes droeg, mag vanaf volgende week maandag 3 dagen meetrainen met het Grote Oranje. Van Hekken is ook opgeroepen voor de definitieve selectie van Jong Oranje, dat deze zomer meedoet aan het EK in Roemenië en Georgië. Vannacht is er uit het noorden wat koudere lucht gekomen en dat merk je natuurlijk aan de temperatuur, maar ook aan de vorming van enkele wolkenvelden. Toch had de zon nog de overhand. Wel was hier die frisse noordoosten tot noordenwind met windkracht 4 tot 6. Bij een aanlandige wind maakt dat het toch een beetje fris. Dit is een aflandige wind, gezien bij Zierikzee richting Noord-Beverland. Vannacht neemt de wind vooral het inwaarts weer wat af en de minimumtemperatuur is wat lager dan afgelopen nacht. Toen werd het 10 à 11 graden, minima vannacht van 8 tot 10 graden. Morgen wordt het 's middags maximaal 17 tot 19 graden. Er is een afwisseling van bewolkte momenten en zonnige perioden. Gemiddeld is er iets meer bewolking dan vandaag, bij windkracht 3 tot 5 en aan zee soms windkracht 6. Uit noordoost tot noord opnieuw. En woensdag is er een matige tot vrij krachtige noordoostenwind. Daardoor is het warmer en zonniger. Na woensdag koelt het een paar graden af. En die kleine variaties zullen ook na deze week vermoedelijk nog even doorgaan. Tot zover deze Zeeland nu voor vandaag. Al het nieuws is natuurlijk ook allemaal nog terug te vinden op omroepzeeland.nl en in onze app. Voor nu nog een hele mooie avond.